Hallo, whiskyliefhebbers van de hele wereld. Jock hier in het magazijn van Bresser & Timmer. En ik heb vandaag twee dingen om over te praten van The Lakes Distillery. En we hebben twee dingen, het heet The One. En eentje is op sherryvaten en de andere is op portvaten. Dus we beginnen met de sherryvat, want heel veel sherryheads onder ons. Heel mooi kleur, mooi donker. Dat wil niet alles zeggen, ik weet het, maar dit is een mooie whisky, gerijpt op sherryvaten, echt geen toevoegingen, helemaal geen karamel kleurstof of zo. Maak hem open, ik doe hem in het glaasje en dan hebben we The Lakes Sherry in het glas. The Lakes komt uit het noordoosten van Engeland. Ik zei noordoosten, maar ik bedoelde noordwesten. The Lake District. Het lijkt op de Schotse hooglanden. Heel mooi Oloroso. Heerlijke sherrygeur. Mooi fruitig in de mond. 46,6%. Oh, lekker joh. Gaat er mooi in. Al pratend. 46,6%. Ik loop naar de camera toe. Dat je de fles kan zien. Dit is te koop bij de Betere Slijter. En dus... Dat was de sherry. Nou gaan we de portvat. Dan zie je het verschil in kleur. Ja, misschien niet op de camera, maar ik zie het verschil in kleur. Bij de portvat is het wat lichter van kleur. Doe hem open. Hoppakee, pop. En doen we de portglas van de Lakes. Uit Noordwest-Engeland, de Lake District. Vol met meren. Net zoals de Schotse lochs. Heel andere geur, totaal anders dan de sherry. Veel lichter. De sherry is wat zwaar, meer body, wat vettig. Dit is niet zo vlezig en vettig, maar... Iets meer tannines, maar ook nog wat fruit wat danst op de tannines. Lekker. En deze twee flessen van The Lakes... En dan ook wel The One, The Lakes The One. Ik breng ze allebei naar de camera. The Lakes The One, Sherry, The Lakes The One, portvaten. Heel erg lekker. En bij de Betere Slijter te koop. En ja, mocht u dan aanstoot nemen aan mijn uitdrukking de Betere Slijter, dat is dan elke slijter. Dat bedoel ik daarmee. Elke slijter met een slijtersvergunning kan dat gewoon bestellen. Dus, lieve dames en heren whiskyliefhebbers, tot de volgende keer. Slaantje, waar?